Welkom dames en heren, het is de maand van juni. We gaan even kijken wat gebeurt in de maand van juni. In de maand van juni hebben wij de energy in de eerste week. Has the world. This is an aarde energy, the energy of the world. Then we have vuur, the rod van fortune. En dan we hebben de energy van de gehangde man. Dus we hebben aarde, vuur en water in de eerste week. Dus it is the frequency of energy in de eerste week voor de aardemensen, vuurmensen en de watermensen. Tweede week, de energy van de sekwagen, justice en de olkenprinsesje. Dus de energy of de sekwagen is altijd over fire, verandering, vooruitgaan, doorzettingsvermogen. De energy van justice is karmatic balance. Onttreksituatie wordt gebalanceerd. En de waarheid van een situatie. Dingen dat was achterliggende situatie komt tot de licht, oké? Dus dat is best wel goed. There is a positive alignment of energy. Dan in de derde week hebben wij de energy van beoordelen. De beoordelen heeft mee te maken met de hermit. Dus iets dat was gewoon onder de tapijt. Iets dat was onder de tapijt geveegd komt even boven water. De energy van de geliefde. Dus some sort of logens in de derde weken over some sort of a connection komt wel een beetje uit. Dus wees voorzichtig om de foundation van de week is over de liefde. In de derde week. De derde week is wanneer crave begint. Dus ja, met de energie van de liefde. En mensen gaat iets achterkomen over een huwelijk, een relatie. En een huge beoordeling. En ik zie sommige van jullie deze woord beëindigen. Oké, dus is iets over een vriend, kennis of jezelf. Dat heeft mee te maken met je relatie. Oké, dat komt uit. De energie van de magie in de vierde week. Een nieuwe start. En een huge succes. Omdat het is een situatie dat sommige van jullie wordt succesvol over een kennis, een vriend. Deze kennis of vriend creëert some sort of a logen, some sort of a chaos. Iets mee te maken met jezelf, je huis, waar je woont. Mensen krijgen nou de waarheid te weten. Some sort of a new start, omdat mensen recognize some sort of a logens that was verteld. So it says je woorden, je overkomt een situatie door eerlijk en oprecht te praten over een situatie. En daar komt je best wel goed uit. Mensen recognize dat een vriend, een kennis is een fox. Oké? Dus vriend of kennis, dat is een fox. Heel veel mensen is nou van op de hoogte en recognize dat een vriend, een kennis is een fox. Een fox is een oneerlijke persoon, een valse persoon, een zeer oneerlijke gene, oké? Deze persoon is niet goed bezig, oké? Dus in de energie van de house, de eerste house, hebben wij een cycle is over. En de cycle is over, een contractual overeenkomst, een huwelijk, some sort of legal bond contract komt tot een eind. En dit affect rammensen. Of dit affect u, tussen u en een rammensen. Een rammensen dat at some sort of a long-term contractual overeenkomst komt nou tot een eind. Mensen is van op de hoogte over een situatie en een ram. That it creates some sort of a contractual overeenkomst dat was niet gebaseerd op de fighter. Het komt tot een eind.
In de second house van geld, this is de house van de stier. Oké, ik zie jullie stier als je bent van plan een auto te kopen. Ik zeg ja, ga daarvoor. Je krijgt de financial help wat je hebt nodig. Voor de rest van de mensen, this is over vooruitgaan met je geld in de maand van juni. Oké. In de derde house is de eind. Een huge, snel beoordelen en deliberate eindknap. Niks meer. Some sort of informatie dat komt uit. Iets mee te maken met work, career. Dit is een algemeen situatie. Dit kan de eind voor een groep mensen. Omdat een groep mensen nou recognize. En mensen is nou van op de hoogte over een groep mensen. En wat een groep mensen heeft gedaan. En een eind voor deze groepen mensen. Oké. Huge succes in de vierde huis. Maar de succes in de vierde huis heeft mee te maken met de magie. There was some sort of oneerlijke situatie surrounding the house, a work, a witgoed. Okay, this is over, witgoed, your personal effect, your personal assets. Some sort of a geheim daarover komt best wel uit in de maand van juni. Er was heel veel geheim daarover. Oké, dan hebben wij de energie van de Rod van Fortune. De energie van de Rod van Fortune heeft mee te maken met iemand van de verleden, een liefde van de verleden, een kennis of iemand dat je kent van de verleden. Deze persoon komt terug in beeld en daar is heel veel gevoelens boven water komen voor meestal van jullie. In de zesde huis, there was some sort of a onttrek tussen u en je familie en de kennis. De waarheid is nou boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. There was some sort of a situation surrounding u en een andere person en een huis. De waarheid is nou boven water gekomen. Oké? Dus je hebt geluk in dat. Dus ik ken domestic violence, ik ken mishandeling dat is gebeurd, oké? Geluk is hier omdat iets komt uit. Mensen proberen iets onder de tapijt te vegen. Mensen dat deed iets dat was niet oprecht. Het komt best wel uit. Mensen dat create some sort of a contractual overeenkomst dat was niet gebaseerd op feiten. Het komt best wel uit, oké? En je krijgt geluk voor sommigen van jullie. En de mensen die vinden geluk, gaan we even terugkijken in hun huis. Wie en welke zodiac zijn. Long-term stabiel, als je tekent een contract eind van juni, je krijgt long-term stabiel. Dus als je bent van op de hoogte om some sort of a contractual overeenkomst te tekenen eind van juni, dit wordt een hele long-term contractual overeenkomst. Dus gaat voor heel lang. In de negende huis hebben wij de energie van de wol en some sort of a verandering. De energie van de wol en verandering komt hier op. En hier zien wij some sort of a verandering. Heel veel van jullie had some sort of a onzekerheid verandering. De waarheid is hier over een werksituatie, over een situatie dat is gebeurd op de workvloer of een situatie dat is gebeurd waar some sort of ontrek situatie dat heeft mee te maken met work. Het is de 10 house, dat is work, career, samenwerken met anderen, hoe anderen proberen samenwerken in te creëren some sort of a chaos en imbalance. En de waarheid is nou out. Mensen is nou van op de hoogte en recognize de leugens. Heel veel van jullie reconnect met een vriend of een kennis. Een vriend of een kennis wil some sort of a new start. Sommige van jullie kunnen achterkomen dat een vriend of een kennis is verliefd of have some sort of verliefd op jou of houdt van jou. Dat is een sens dat komt uit. De waarheid is hier.
in de month of juni. Juni komt daarachter dat een vriend of een kennis is verliefd op jou. Oké? De laatste energy is de energy van de 12th house. De 12th house is the house of karma. En het is iets wat een vriend of een kennis heeft teken sommige van jullie gedaan. Dat is nou boven water gekomen. Dat mensen hebben inzicht en mensen is nou van op de hoogte en recognize wat een vriend of een kennis heeft gedaan. De waarheid over een vriend of een kennis, dat was niet eerlijk en oprecht, come out in de maand van juni, waar mensen krijgen inzicht en recognize hoe een vriend of een kennis heeft iets bereiken in zijn leven, is het niet op de juiste manier en te hebben gewoon achter andere mensen dingen zitten pakken, nemen dingen dat is niet van hun, falsify en dat soort van situatie. Dus dat komt best wel op. Dus dames en heren, het is best wel een maand van zeer positivity. Er is geluk. Geluk is in de 6th house. Dus als de 6th house is in je birth chart. 6th house is over work en wonen. En geluk in onttrekt met een rechtszaak. Zoals sommige van jullie was onttrekt. Misbruik was van sommige van jullie gemaakt. Onttrek, misbruik van sommige van jullie was gemaakt. Mensen zien dat ook, oké? Dus voor heel veel, voor ram, lia en boodschappen mensen in de liefde, daar komt verandering voor jullie in de liefde. Ram, lia en boodschappen, verandering komt in de liefde. Voor mensen, harde mensen, verandering komt. Het is positieve verandering, omdat jullie harde mensen laten zien dat daar was some sort of a geheim. Okay, some sort of a geheim, leugens, deceptiveness, oplichterij, that sort of a situatie. Voor de lukt mensen een eind, but voor sommige van jullie, ik ken een succesvol eind, maar voor sommige van jullie, ik ken dat de geluk van sommige van jullie wordt beëindigd, oké? Dus het kan dat soort van situatie, oké? Ik moet best wel zeggen, opletten met een vriend of een kennis. Een vriend of een kennis wil in contact met je komen, omdat deze vriend of deze kennis is op zoek naar iets van jou. Deze persoon denkt dat u hebt wat dat jullie kan deze persoon helpen, oké? Wees voorzichtig op een vriend of een kennis dat komt terug in je leven. Deze persoon heeft geen goed bedoel voor jou. Dus de energy of the magician en dat waren mensen dat is crave, scorpion en vis. Voor de crave, mensen recognize dat jullie crave iets mee te maken met de house of iets je bezetting is niet van jou en hoe je komt aan je bezetting. Voor de scorpions, long-term stability komt op voor sommige van jullie scorpions. En voor de vismensen, jullie vismensen, kom achter dat een vriend of een kennis is een fox. Dus ga even kijken in je zodiac, je eigen zodiac lezen om te zien wie is de vriend of de kennis dat komt out as a fox. Oké. Te zien de energies voor de week. De eerste week is de gaf. De cadeau van de donker. De cadeau van de donker. Dus wat dus zegt, dat in de donker is daar best wel leuke cadeau. Je moet gewoon goed even gaan kijken, oké? De tweede, voor de tweede week. De tweede week hebben we mee te maken met de fontein van het leven. En de fontein van het leven is de geluks van het leven. Hoe kom je aan je geluks? Hoe ga je vooruit om te kijken wat is je geluks? Hoe bereik je je geluks? Hoe ga je even op zoek? Hoe werk je aan je geluks in het leven? Oké, en dat is best wel goed. In de derde week hebben wij, en in de derde week begint de crave, de verjaardag voor de crave. We hebben de sleutel van de hart. Dus in de derde week, de sleutel van de hart is dat je komt achter dat een vriend of een kennis
is verliefd op jou. Een vriend of een kennis, yes, is verliefd op jou. Je komt hier achter in de derde week. We gaan even kijken in welke zodiac gebeurt is. Deze connection met een vriend en een kennis. Een vriend of een kennis is verliefd op jou. Je komt daar achter uit te vinden, oké? De laatste week is de gevrozen land. Gevrozen land. En het is zo, het is in de gevrozen, in de kou of iets, kan je best wel hoop vinden. En dit is over de hoop voor een betere toekomst, de hoop. Je zit in een situatie waar je denkt dat daar is geen uitweg. En je gaat achterkomen een uitweg voor jezelf, oké? Dus ik hoop dat dit helpt. Ik wens jullie een zeer fijne, positieve maand. En ik ga het even zeggen namaste. Tot de volgende keer.